President Chandrika Prasad Santokhi heeft vandaag 13 waarnemend substituutofficieren beëdigd. Deze officieren moeten het Openbaar Ministerie versterken. De president adviseerde de nieuwe leden om zo snel mogelijk te integreren binnen het Openbaar Ministerie, zodat ze collectief kunnen optreden tegen mensen die strafbare feiten begaan. De leden van het parket treden niet op in eigen naam, maar in naam van hun ambt. Het Openbaar Ministerie bij het Hof van Justitie wordt uitgeoefend door of namens de procureur-generaal. Zoals gezegd, het Openbaar Ministerie als één en ondeelbaar lichaam spoort strafbare feiten op en vervolgt deze. En in deze taak van opsporing en vervolging zult u te maken hebben met verschillende vormen van criminaliteit. In de eerste plaats de relatief vaker voorkomende criminaliteit, zoals inbraken, straatroven, jeugdcriminaliteit en de lokale handel en narcotica. In de tweede plaats ook bijzondere ernstige misdrijven die high-impact criminaliteit zijn, zoals zedenmisdrijven, levensberovingsdelicten. Dit soort misdrijven hebben een enorm impact op de samenleving. De president zegt verder dat de economische crisis in Suriname geen excuus moet zijn om het recht niet te handhaven. Het justitiële apparaat moet erop toezien dat de samenleving zich veilig voelt. Daarnaast zal uw werk op de voet worden gevolgd door de samenleving, criticasters en journalisten, maar ook de regering zal u blijven volgen. En het komt wel eens voor dat de integriteit van het Openbaar Ministerie uitgebreid besproken wordt in de samenleving of in de media. Al het voorgaan, geachte nieuwe leden van het Openbaar Ministerie, leidt ertoe dat u zich ervan bewust moet zijn dat u 7 dagen per week, 24 uren per dag, substituut officier van justitie zou zijn. En u zich ook als zodanig dient te gedragen. President Santokhi vandaag bij de beëdiging van 13 waarnemend substituut-officieren van justitie. 9 van deze officieren zijn vrouwen. De beëdiging vond plaats in de congreshal.